Dus moet het spaargeld maar thuis bewaren blijven. En net in een oud zak of onder het matras, maar in een degelijke kloos. De sleutel- en kluizenspecialist in Ljouwert zoekt de verkeer van klozen aan consumenten omheen zitten. Het probleem is de mensen die 20.000, 30.000 euro op de bank staan hebben, die zijn een beetje huiverig voor dat hetzelfde gebeurt als in Cyprus. Dat ze als een naheffing krijgen, hoe wij ze al belasting op betalen gaan, dan moeten ze nog een keer belasting betalen. Want dat is de groep die nou nog een patiënten had. Ja. Dan zijn de 50-plussers, de 54-plussers, die zijn er wat huiverig voor. En die zeggen dat ik joh? Die vertellen dat gewoon niet in de winkel. Wij moeten patiënten van de bank gaan, we weten net wat het tak brengt. Mensen hebben om verschillende redenen een kloos aanschaft. Wij vernemen heel soort in de provincie dat de regiokantoren van de banken tegengaan. Dat houdt in dat de 7 locaties die daar binnen, dat die sluiten worden, omdat de gemeenten meer onwijzig binnen. En je kan net verwachten dat er hier in Gerkes-Kleerster bent, dat die een kluisje neemt hier in Ljouwert in het haardkantoor en even hen werkt om zijn spulletjes op te halen. Dus die houdt dat thuis? Die wil dat graag thuis houden. En dat er eens een keer een paar plakboeken of wat postzegelsverzamelingen of muntenverzamelingen aan. En hij wil er op snelheid mee in de dan is er altijd toegankelijk tot die kluis. Dus waarom heeft u een kluis thuis? Nou, dat ze mij alles niet afhaalt. Dan heb je er een bank voor, of niet? Wat zegt u? Een bank? Ja, daar is wel een bank voor, maar ja, er zit ook wel eens wat in wat niet bij de bank terecht kan. Oh, wat bedoelt u daarmee? Nou ja, ik heb een collectie met munten en zo wat. En dat breng je niet elke dag naar de bank. De bank is ook niet safe meer. Waarom niet? Nou, dat zie je wel. Dat gaat ook over de kop. Ik ben bang dat de banken omvallen en daarom heeft u het liever thuis in huis. Nou ja, dat is al 40 jaar hebben wij die kluis, dus daar zitten de spullen in. Waarom heeft u het net op een bank en wel thuis? Ja. Nou ja, dat is natuurlijk dat op een gegeven moment kies je daarvoor. Ja, kies je voor. Ja. Het kan een gevoelig onderwerp wezen. Ja, Dus, dat is ook een heel gevoelig onderwerp. Dat is ook zo. Ja. Een kluisje weer gaan huren en nou hebben we er toch een. Waarom zou het dan ergens anders doen en gaan huren? Dit zal wel goedkoper zijn hoor. Denk het wel. Ja.